Een heel goede avond. Al de hele dag is er veel te doen rond de positie van Vlaams minister-president Jan Bon. De vraag rijst of zijn positie in gevaar komt, nu bekend is geraakt dat zijn kabinet wel op de hoogte was van de dood van een Slovaakse man na een hardhandig politieoptreden. Jan Bon zelf had de voorbije dagen nochtans volgehouden dat hij niet op de hoogte was van de zaak. Dinsdag komt hij meer uitleg geven in het parlement. Intussen vraagt geen enkele partij zijn ontslag, ook de oppositie niet. N-VA zelf blijft achter Jan Bon staan. Ik kan me niet van de indruk ontdoen dat hier toch ook andere zaken spelen op federaal niveau, discussies in het kader van de regeringsvorming. Dus ik denk dat je toch enige nuance aan de dag moet leggen. En ik heb alle vertrouwen in Jan Bon. Hij is een zeer sterk man en met echt oprechte waarden, open en eerlijk. En ja, soms weet je zaken van 2 jaar geleden of 2,5 jaar geleden. Ja, die kan je niet. Ik kan ook met hand op het hart niet zeggen dat ik mij perfect kan herinneren met wie, waarover ik welke ontmoeting heb gehad. Een Vlaamse ondernemer uit Deinze wil viroloog Mark van Ranst voor de rechter brengen. Hij verwijt van Ranst dat hij in de media en op sociale media allerlei uitspraken doet die grote economische gevolgen hebben. Zo tweette van Ranst eind juli om weg te blijven uit Antwerpen en viel alles plat. De ondernemer heeft het gehad met die tweets. Los van het feit dat meneer van Ranst maar viroloog is, heeft hij blijkbaar duidelijk een enorme impact. Hij weet dat ook. En ik vind dus dat hij onzorgvuldig is omgegaan vanuit zijn taak van als viroloog. Dat hij eigenlijk onzorgvuldige uitspraken heeft gedaan die een nefaste impact hebben gehad. Viroloog Mark van Ranst zelf zegt dat hij geen foute berichten de wereld heeft ingestuurd. En hij zegt ook dat hij niet onder de indruk is van de dagvaarding. We zitten nu aan het einde van de tweede golf, wat dankzij de maatregelen een golfje is gebleken of geworden. Er komt een winterseizoen aan. Er is bijzonder veel werk wat nog op de plank staat. En ik ga me daarop concentreren, niet op rechtszaken die werkelijk nergens gaan toeleiden. In de Verenigde Staten dan, in de stad Kenosha in Wisconsin, is het al dagen onrustig nadat een blanke politieagent een zwarte man 7 keer in de rug schoot. Maar er is ook grote verontwaardiging over een nieuwe schietpartij door een 17-jarige schutter die 2 betogers doodschoot en pas uren later werd aangehouden. I am at that business, sir. Kyle Rittenhouse, 17 jaar, loopt met zijn machinegeweer voorbij de politie. Hij is een van de mannen die op straat patrouilleren tegen de plunderingen en het geweld tijdens betogingen. Gewapende milities die blijkbaar getolereerd worden door de politie. Als dank krijgt Rittenhouse eerder op de avond zelfs een flesje water van een politieagent. We appreciate you guys, we really do. Even later opent Rittenhouse het vuur. Betogers proberen hem te overmeesteren, maar hij blijft in het rond schieten. Volgens ooggetuigen kan hij zelfs daarna alweer de politie voorbij lopen, zonder opgepakt te worden. 2 mensen sterven en 1 raakt zijn arm kwijt. Anthony Huber was one of the most amazing people to ever walk this fucking earth. He took down an armed gunman with nothing but his fucking skateboard. And he took that fucking bullet. Pas uren later wordt de schutter aangehouden. Bij hem thuis, 20 kilometer verderop. Nog in de Verenigde Staten is het nu officieel. Vice-president Mike Pence zal samen met president Trump opkomen bij de presidentsverkiezingen in november. Pence heeft op de Republikeinse conventie de nominatie officieel aanvaard. In zijn aanvaardingsspeech trok hij hard van leer tegen de Democraten en hun presidentskandidaat Joe Biden. Pence waarschuwde de Amerikaanse kiezers dat ze niet veilig zullen zijn in het Amerika van Joe Biden, omdat hij te tolerant is voor gewelddadig protest. Last week, Joe Biden didn't say one word about the violence and chaos engulfing cities across this country. So let me be clear. The violence must stop, whether in Minneapolis, Portland, or Kenosha.
Too many heroes have died defending our freedom to see Americans strike each other down. We will have law and order on the streets of this country for every American of every race and creed and color. Sport dan. Annemiek van Vleuten heeft in het Bretonse Plouay de Europese titel in de wegrit gewonnen. De Nederlandse was in een sprint met twee sneller dan de Italiaanse Elisa Longo-Borgini. Lotte Kopecky, die lange tijd deel uitmaakte van de kopgroep, werd de beste Belgische op een zevende plaats. In die kopgroep was er op 37 kilometer van het einde een valpartij waarbij een vijftal rensters achterop raakten. In een lange sprint bergop was het uiteindelijk de 37-jarige Annemiek van Vleuten dus die het goud voor Nederland binnenhaalde. En om te eindigen nog dit. In de grote neten zitten er zoveel Amerikaanse stierkikkers dat ze er de dieren gaan bestrijden met een nieuwe innovatieve techniek. Maar dat is voor straks in het Journaal van 7 uur met Wim de Vilder. Heel graag tot kijk. Met de VRT Nieuws-app heb je altijd betrouwbaar nieuws op zak. Download nu gratis onze app.